Maar de helft van de mensen met je egels en smoren aan door, jongen, die kunnen wel opvegen. Geweldig. Die man een kebab. Leuk dat je me jongen naar een video van de Friese vlogger. En Jood ben weer op Mesfest! Sta terug, want we binnen elke net vol. Dus op elkaar terug, want het zou net meer vol. Wie zei ze H-O-L? Hey, Mesfest! Ja, het is een mooi feestje hier in Warten. Ja, mooi bier drinken. En we gaan mooi feesten met de artiesten. Wie dat weer nou belonnen, maar ik denk weer eens backstage binnen bij de snackbar. Back snackbar. Snack steeds. Zie je, machine, je werd een putte bak machine, ongelooflijk. Keihard bezig, hè, die mensen hier. Dan ken ik toevallig die man daar wel. Dat is de eigenaar hier van het lokale snackbar. Dat is Rutger van B-Bullies. Rutger Boelsma, maar die had het zo druk. Ik denk dat ik hem wat vrije ken, maar... Hey, goeie. Zo, ze had je hartstikke druk hier. Ja, goeie. Slagen het wat? Oh, het valt uit. Ik denk dat het helemaal vol, joh, maar er valt nog wat uit, hè. Hey, Rutger, joh, mag die wat vregen? Nee? Zou het er ook hadden. Ja? Wij ruimen je de entree op. Want alle mensen zijn binnen, dus zo mooi als wat. Is nog iets verkocht dan net? Nou, daar hebben we eigenlijk geen kijk op, maar de hut zit compleet vol. Dat dan ook. Ja. Vreden? Meer dan. Echt meer dan tevreden. We nog eens interviewd, wat maak ik dan voor mij met zijn microfoon? Ik zit achter de camera, net van de camera. Nou is het nog eens. Dan wat was mijn vrede? Hoe is het met jou? Altijd goed. Als het maar bier is. Of cola Berenburg. Hoe is dit feest? Bomachtig. Ik ben hier juist Jan en net best, maar ik vind het ook wel mooi eigenlijk op een snijzaal. Heerlijk. Lekker relaxed even. Ja jongen, het machtig jongens, dat feest. En zo'n ABBA, ja, deze ABBA haast nou op. Als het maar Hollands hit willen draaien, vind ik het wel best. De ABBA, dat vind ik helemaal niks. Nee, ik weet niet wat. Wij wensen dan. Nederland. Wat ouder wensen ze in het Nederland in? Ik ben boer. Oh ja, momenteel hè? Ja, zeker. Ja. Je wordt... Respect. Van jongen, net een letter bij ongeveer 10 uur op bed. En dan morgen zo platten voor. Wat is zo'n dieten? Weet ik net. Ik heb een wrap. Is dit een wrap? Ja, lekker. Hoe smaakt het een wrap? Ja, dat is een wrap. Maar als het omdenken dat de folie net op is, hè? Ja, kijk lekker uit. Nou, dat is volgens mij net het beste of dit kerst, denk ik. Lijkt sfeer op maat, denk ik. Ik ga weer mee door, die zegt plastic op, dus dat ken jij nog. Valt er haast uit, joh. Bliksem, ik hoor hem wel bijna. Nee, ja, bliksem, weer van spelling en beer. Ja, En waar komt toe uit? Uit Oertjerk, ja. Ja. Uit de Tjerken, uit hoe heet het ook weer, de Triwan. Ja, uit de Triwaarden, ja. Ja. Maar Watten is net te 4. Nee, zeker niet. Nee. Juist ben we compleet uitverkocht. Nou, goed. Zo goed als. En gezelligheid, jongen. De sfeer zit erin. Het is ongekend. En het rent als een geoliede machine. Maak die wat vrij, Jan? Oh, zo'n draaien we gauw om. Want zo'n jacht misschien niet precies in de hollen nou. Zo. Ja, nou, wat was vrij? Hoe gaat het hier, hè? Hoe gaat het? Het is mooi zwart. Het publiek is leuk, gezellig. Ja, nee, super. De zei je trots, je moest in mijn droom vliegen, want dit is het mooiste festival van Watten. Het is sowieso het enigste festival van Watten. Maar ik denk dat het mooiste festival van de regio is. Ik denk voor Friesland wel. Ja, dit is echt super. En de handel? Ja, ik heb het mooi. Meesten zijn tevreden, meesten vinden het leuk. Denk je het dan? Kerst nog een beetje genieten van de muziek? Zeker. Dit is meer mijn muziek als Juster. Dus wat dat betreft, dat Hollandstalige, ja, dat lijkt me wel. Wat is Juster dan? DJ's. En het op zich hartstikke mooi voor de doelgroep van doen. Maar, nou ja, dan wil je hard, hè? Ik doe even een vest op mijn mondharmonica. De hele jongen wil iedereen dat van me jaren. Want ja, ik kan echt de jok te gaan net hoor. Hoe vaak ik in mijn broek loer. Zo, dat is van Eduard, hè. Maar ik ken alle Duitsers zijn homo. Maak je hem opletten. Dit jongen, dit is een perfect iets. Maar hoe is hier op Mesfest? Ja, best. Is het leuk, gezellig? Ja, hartstikke gezellig. Snor is beter dan sneur. Oh ja, wat dan? Nou, omdat snor hele lokale mensen hier. Oh ja? Ja. De volle lokale mensen? Ja, heel volle mensen. En als je op sneur heb je al die 14-jarige band, you know? Niet hoor. Waar komt zo wij dan? Producen.
Rode Huizum, ja. Rode Huizum. Rode Huizum City. Ja. Maar de helft van de mensen met je egels en smoren aan door, jongen, die kunnen wel opvegen. Volgend jaar weer? Jazeker, ja. Ja, elk jaar. Ja. Ja, hè? Ja. Dat is nog een traditie. Ja, elk jaar, ja. Vorig jaar ook en nu weer. En de hele tijd meer bier drinken, ja. Meer bier drinken, ja. Steeds wat meer? Ja, steeds wat meer, ja. Hoeveel is die moer dan? Dan gaan we op karakter, ja. Op karakter, ja. Ja. Moet er ook zetten. Ja, een echte woordpiek gewoon terugzetten. Maar als dan morgen, dat je het snijden, als dan morgen vrij aan hen? Ik heb morgen niet vrij, maar vandaag wel. Ah, proost, hè? Hey, proost. Ja. Hey! Hey! Ja, buurman. Ja, dat is de buurman. Hey. Buurman. Hey, buurman. Wist je mijn buurman? Ja, ik weet het net. Wist dat net? En waar kost u bij? Ik ben hier, nice. Je nice. Oh, ik kom Kopenhagen. Hoe ben je nou heen dan? Op fiets? Ja, nee, ik heb mijn hart meegebracht. Ja, mooi met een squallen, maar het wel even soepen. Hallo. Ah, goeie. Hallo. Hoe is het met jou? Ik zit hier elke week vreed. Elke vreed. Ja, hè? Ja. Just een livestream. Ik zie elke livestream. Ja. Best wel in de tent best. Ja, ik had iets vastgezongen. Oh. Voor hem of voor hem? Nee? Voor waar? Ik had iets vastgezongen op het podium. Oh. Was dat John? Nee. Kopenhagen, daar zit je. Kate Kopenhagen. Ja. Ja, dat wordt duidelijk eigenlijk, hè? De Kate Kopenhagen, bist je wel eens West? Wat zei je? Bist je wel eens in de Kate Kopenhagen West? In de wat? Kate Kopenhagen. Nee. Waar is dat? Ja, Kopenhagen denk ik. Het is gewoon een prachtig mooi feestje, hoor. Zeker. Denk aan Super Sunday. Jongen, wat wil je nou meer, hoor? Geen idee. Geweldig. Beetje bier drinken. Oh nee, joh. Hoppa, alsjeblieft. Een jong festival, volgend jaar hè? Absoluut. En volgend jaar staat een hele mooie verrassing op de planning. Dus, oh, spannend. Ja, het is dit dik succes. We moeten volgend jaar overtreffen. Dus, hard in de gaten. Komt helemaal goed. Hartelijk mooi optreden gewoon. Ja, wat vond je van? Ik vond het machtig mooi. Maar doe ik wel. Ja, ik vond het fantastisch. Maar ik mag nog meten, want die had echt ik mag een kebab. Wat was een kebab? Ja, ik mag een kebab. Leuk als jongen naar deze video van al Mestfest. Vond je het leuk, dan toe omheen. Volgens mensen abonneer je dan op de Friske Vlogger. Volg ze. Ja, meer abonnees. Ja. Nog meer, kan wel meer bij. Ja, meer. Meer.